Als we er niet in slagen om de bijdrage op jaarbasis dramatisch te reduceren, dan zou je in de gegeven omstandigheden toe kunnen komen om de conclusie te trekken dat je die bijdrage niet meer kunt continueren. En dan zou dat tot sluiting leiden. Alle jaren verdrinken 80 bijen en volwassenen in Nieuwsloon. En een nog volle groter pad maar uit het water redden worden. Net als een onderzoek van het Wetenschappelijk Instituut Mulier. Pas een diploma B is zwemveilig en dus is squalzwemmen noodzakelijk. Want het is net alleen dat ze het zwemmen leren. Dan ben ik een protte bij die heeft zelf al een diploma. Die gaan maar hun ouders te zwemmen. Maar dan ben ik bij op uw school die hebben nog geen diploma. En dan krijgen ze in ieder geval een goede kans om het te leren. En alhoewel het maar 1 keer in de week is het toch een soort van continuïteit van het leren zwemmen. En waarom dat de gemeente er net alles om het bad open te houden? Nou, het is natuurlijk van belang dat je zo'n zwembad behoudt, maar niet tegen iedere prijs. En de prijs die we nu betalen, die is gewoon te hoog. Maar het zwembad dicht, dat gaat de zwemmers feesten te vieren. Ik denk dat dat heel spittig is. Het zwemmen is heel belangrijk. Nou, dat zou heel jammer wezen. Sportvereniging De Vikings traint 3 keer in de week in het derde haat. Sluiting zou een ramp wezen. Ja, dan kennen een heleboel sporters die kan eigenlijk niet meer zwemmen. Want we hebben zelfs sporters bij, die komen ook ergens anders vandaan. En dat zijn redelijke topsporters die Almere doen en met wintertriathlons allemaal meedoen. Dus dat zijn toch redelijke goede sporters bij. Waar moeten we dan heen? Je kan wel zeggen van de zee is hier vlakbij, maar ja, daar kan je niet het hele jaar zwemmen in het vieze water. En voor alle kinderen die bang zijn voor water en die moeten eigenlijk een zwemdiploma kunnen halen. En het oude Jippeloft zwembad van Haas is echt geen goed alternatief. Dat luidt er al jaren verlitten bij. Of is dit de toekomst van alle Friese zwembaden?